En u bent er na het long weekend weer helemaal ready voor Igba. Dans a arm naterne a sampuraf kibrokokin die links rechts op bakka. En you bat sek tapagamalang. With that one taki you ready bakka. You tuned into SCCN. Your sexy, cool and crazy network. Dat we bigge part alla den dekkelisten in diaspora sa evolvo a dekkologie. Vanaf post 1, de Mark, Wall Street, MSD, zij zit Afrikaan. Bikers unit in de stad. De kom ik you sa subscribe tapa YouTube channel Dekkologisch. Bekeken, we die zien. Na a dekkoloog. Afgestudeerd van Dekkologisch faculteit. Gespecialiseerd in die dekkologische wetenschappen. Master in dekkologie. EGG gecertificeerd. Dat wil zeggen, eenvoudig gezellig gezegd, in UAG-programma. Tabadek. En dan im geberekend tak Masusa bende fos bende. Wie was er hier fos Columbus bem Dorothy? Wel im geberekend taki de inheemse, de bewoners van Amerika die er waren voordat de Europeanen er aankwamen. Wel im geberekend tak te dem luku, si en volvo wat hun positie nu is in de nieuwe wereld anno 2019. Dat hij mij stellen vraagt toch, ala ingina, nee, ano een vraag nou een poku de besingi. Ala ingina kon consuma, ala ingina we amoro kon ingi de ma betak nou een wachter of wachtersassistent. No amoro kon ingi volgens mij na president vraagteken dubbele punt shot. Je leest haar tekening en volvo. Maar in gebreken taki, de inheemse, de traditionele bewoners van Suriname, die altijd hebben geleefd van jacht en visvangst. Ik geef aan dat eigenlijk door een modernisatie, inburgering, ik kom te wonen vanuit een westerse wereld, de dreigen, de gewoonten, tradities en de leefwijze van de inheemse in gevaar te komen door modernisatie. Want eigenlijk pe ubeshi de ingi lek a symbool voor Amerika. Nou de ingi nap lek a symbool tap wan bierbatra. Jongen, maar sade mij bedoel eigenlijk, jongen, zo. Je leest haar tekening en volvo. Maar in geberekend taki, brokokin die voor, brokokin die achter. Dat de inheemse geeft aan dat werkelijk no de anno 2019. De man om Shumoro lek Ignatius. De man om Shumoro lek Ramon. De man om Shumoro lek Masayer die is shot 51. Met de man de ernstig jaren. Zo. Je leest haar tekening en volvo. Dus anno 2019. De oppositie voor de inheemse in Sernang moest worden verbeterd. Want continental, telkens vindt er inbreuk plaats in de gebieden, de traditionele leefgebieden van deze mensen. Die bende fos bende. Wami ben teigukba, die Columbus Laundry na ja amakolai oli. Une bribatori. A denka be kies de inheemse, a gide inheemse drie spikri, den gen drie saka. Je begrijpt wat ik bedoel. Saka, coca bladeren, sinds toen aan handel de na eerste coureur we onderschatten tori. Je leest haar tekening en volvo. Maar anno 2019, dat de inheemse wantak Alasan City Center Bundesliga, wan lek van mevrouw Vreedsam ben takatorikba, dat soms in bepaalde traditionele leefgemeenschappen, dat werkt het dorpsbestuur er zelfs aan mee, dat er multinationals en exploitanten in dat gebied komen en in gebied tak in dekken na. Hoogste college van social media, dat bij taxibedrijf Fulltank, ook met een inheemse dame die het een en ander aan ons had uitgelegd, maar nu in gebreken taki. Na de viering van de dag van de inheemse, dagelijks de inheemse Comoren inheems. De wantaka uitheemsheid moest moppen uit de inheemse gemeenschap. Ben jij ook op de hoogte van de inheemse uitheemsheid? Je leest haar tekening en volvo. Tapadek. En een geluid nog vreemd gieuw. Helemaal niet. Het is deel van Suriname. You sabing.
kan de ook toe, Yushi Ajare Kepang. Je was bang om rood aan te doen, want de man kan lombaka you als je hier in Suriname bent opgevoed. Maar naar zeggen van de hele meneer voor de tweede keer. Dat heeft Ugoluku een rol, een positie van de Javanisten of de Wongjawas hier in I Love SME Suriname. Dan mogen ze wel familie worden van Jurgen en Dwight. Dat wantaki, ze mogen best wel tevreden zijn. Zo. Je leest haar tekening en Volvo. Naar zeggen van de hele meneer voor de tweede keer. Zijn er ezeligheid. Zijn er excellentie. De levende legende. Desiree Delano Bouterse. Dan bekleden Javanen Wongjawas topposities hier in I Love SME Suriname als Sweet Kondre Pewetang. Dat zei de president van de Democratische Republiek Suriname te Marienburg tijdens een herdenking voor 129 jaar Javaanse immigratie hier in I Love SME Suriname. En op de dag van de inheemse, het valt op één dag, dus die bosjavanen en die stadsjavanen. Dus volgens mij, minstens even stampertje naar een inheemse of nou een wong. Ik weet het niet. Stampertje, ken je stampertje? Je kent, nee, is niet stampertje van Bambi. Is een ander stampertje. Is ze inheems, uitheems, Wongjawa of Wongpuniko? Ik weet het niet. Maar Arkisi, luister, hoor, begrijp, kijk en verstaan. Naar zeggen van de hele meneer voor de tweede keer. De president, daar geef aan dat eigenlijk vanaf je Abra Broiki. Want jij door het top van Broiki en hij was ook op de top van die brug. Maar niet om te springen, maar om van daaruit een heel mooi overzicht te hebben over Komchi, Kauna, Kommerwijnen we bedoel, want een bedrijvigheid, een economisch leven in Kommerwijnen is duidelijk zichtbaar. Dus dat berekent taki in een ontwikkeling voor I Love SME Suriname, dat de Wongjawa, ze het dan voornamelijk naar Komchi, Kommerwijnen, Harakar ernstig. En naar zeggen van de president, dat zijn wij een klein land op de grote wereld. Maar we hebben een heel groot voorbeeld om de grote wereld te wijzen. Hoe het hoort, hoe je met elkaar dient samen te leven in een land. Want dat doen wij alle hele tijd in vrede met elkaar. Daarom ik weer actie allemaal voeliep alle racistisch nonsens achterwege. Want het gaat ons nergens brengen. Zo. Jij leest haar tekening en Volvo. Naar zeggen voor een president, dat man brokasan, that it's not the gold, it's not the bauxite, it is all about the peace that we have here in I Love SME Suriname. Ansadi, lid van de MDP Kommerwijnen, gaf aan dat in 129 jaar dat we niet ontevreden mogen zijn, want we hebben Wongjawas bij de bank, we hebben Wongjawas in het leger, we hebben Wongjawas overal, dus Wongpuniko, dus Warong Puniko, alla zei de Wongjawa e Dorothy. Overal heb je een Superman, Waggyman of Wagginam. Je begrijpt wat ik bedoel, vraag het aan Ponykam. Je leest haar tekening en Volvo. Dek. En Rumas doet het niet pas, maar ze doen het al 10 jaar. Naar zeggen voor Emmy Hart. Je kent haar. Ze doet heel hard haar best. Maar geen hart met een D, maar hart met een T. En dat betekent corazon. Zo. We arkiesie. Luister, hoor, begrijp, kijk en stamfer. De organisatie Rumas zet zich al 10 jaar in. Officieel, de Mawamix Suriname drop-out vrij. Want je hebt 3 verschillende groepen van drop-outs. En te weten dat drop-outs aan de zomaar wetaking. Omdat in het leven heb je mensen die de school hebben doorlopen. De ecologisch Ugwenbrokengi, je hebt mensen die de school hebben doorlopen van het eerste jaar tot het laatste jaar. En dan heb je mensen, de school was daar, maar zij zijn doorgelopen, begrijp je? Dat zijn die drop-outs. Dus maar die bevindt dat de kon niet more, juffrouw. Nee, ik kom niet meer met juffrouw Tange Cijfer. Mine komoro. Zo. Een onderverdeling en benaming voor de drop-outs is een beetje stigmatiserend. Daarom heb ik de man klassificering in 3 type van drop-outs. Je hebt de dreigende drop-out, dat na een groep tussen 12 en 16 jaar. Je ziet ze voornamelijk bij de mall soms staan, hangen bij Times daar, maar ze hebben nog blauw aan. Dat zijn de dreigende drop-outs, want de drop-out kan dit dadelijk. Dan heb je de drop-outs, dan tak de man die nyama drop en motor eruit. Dat zijn de hoeklandmeters en voornamelijk een groot deel van de suribetisten. Je begrijpt wat ik bedoel, toch zo? En dan heb je de lockouts.
Ik sabi nee, lockout, dat nou een ecologisch begrip. Toen tak lockout, dat want tak ikokolo, ibe vaseline. Youth Sedation, Vaseline, Lucenda, komen te wane, New Young sang tapa asfalt. Maar ik gebruik hem taki, dat zijn niet trangen. Hij moeilijk, viven, wauwroko. Waarom? Waar heb je voor het laatst gewerkt? Oh, je was in de gevangenis. Oh, weet je wat? Nee, wat ga je melden als we je nodig hebben? Maar sluit die deur hoor, hij komt net uit de gevangenis. Dus je begrijpt wat ik bedoel, toch zo. Je leest haar tekening en valvoe. Dus naar zeggen voor mevrouw Emmy Hart. Dat heeft Rumas jaren zich ingezet voor deze 3 groepen. De dreigende dropouts, de hoeklandmeter, nanga im gebarikam taki, ook toe de lockouts, dan tak naar de ex-VIP'ers, naar de man die lusuk mopo, de bekoko lokolo, zo. Je staat voor akawanam laat. Maar naar zeggen voor mevrouw Emmy Hart van Rumas, dat om eens maar stellen vraag, waar woont Rumas? Wel, Rumas woont thuis bij mevrouw Emmy Hart, hoor, dan weet je het. Zij en Rumas wonen in datzelfde huis. Dus ze heeft haar eigen huis waar zij woont gebruikt om Rumas op te zetten. En voor alle duidelijkheid, als je van de Wimbos Verschuurschool komt, dan ken je mevrouw Emmy Hart toch? Ook als je van SPI komt, dan ken je mevrouw Emmy Hart, want daar heeft ze hard moeten slaan om bepaalde dingen recht te zetten. Maar nadat ze hard heeft geslagen, heeft ze er hard anders ingezet. Begrijp je wat ik bedoel? Kijk, ik weet zeker dat ze nu even een smile op haar gezicht heeft. Nee, maar ze slaat niet meer hard, maar doet nog steeds hard haar best met haar hart. Want ik naar Ati Arkisi, luister, hoor en staan voor. Naar zeggen voor mevrouw Emmy Hart, dan heeft zij een goede samenwerking met verschillende donateurs. Je hebt UNESCO, Aganar en ook toe im gebarikam taki bedrijfsleven. Continental et Jukwa Anukong. Je hebt Fernandes, de bakker met vele gezichten die ook een sociaal gezicht toont. Staatsolie, ons lokaal aardoliebedrijf, is ook een van de donateurs die regelmatig het Jukla Selwa sentiment komen te wane met Rumas ter de basic en voeren project uit. Ook is er een heel goede samenwerking met de ministeries van Sport en Jeugd, Defensie en Justitie, want regelmatig dit jaar voorbereiding voor a Youth Sedation Notoro in tackle boxstock. Je staat voor akawanam laat zo. Je leest haar tekening en valvo. Ook toe Roosebel, ja, laat Roosebel schreef doe een donatie om die werknemers, dus de mensen die werk verrichten voor Rumas, ook in het zonnetje te zetten. Want Rumas geeft, maar ze krijgen weinig. Maar dankzij Roosebel, die ook toe kiesie. Er staat niet hier vermeld, if de poku noku, de ook een man schreef Duke Lacelle, een sentiment komt Rumas, maar dat weten we nog niet. Maar zaak dat die onderzoek, maar Rumas gaat voor de volgende 10. Want im gebarikam taki, naar zeggen voor mevrouw Emmy Hart, dat zij in dienst van een grote baas. En je weet wie dat is? Dat is de heer daarboven. En dan maakt het ook boenunus. Je leest haar tekening en volvo. Ta, pa, dek. En daai. Echt daai. Dat zegt meneer Mahinderlijk Yogi, volksvertegenwoordiger uit Saramaka. Want Amanko China Eastern dat 8000 Haitianen onvindbaar zijn in Guyana. En dat vermoeden bestaat dat werkelijk de man richting komt met I Love SMA Suriname. Want im geberekend dat laatst Juventus Miranda Eschaatse tapakade naar a W123 isap sawe bedoelt toch best man best altijd het aankring uitsluiten diesel une rij gasoline. Dan mijn schaatse tapakade sa derde rijweg ik wa vierde rijweg. Dan China is ten tak continental tapapassi met mit one to man sa ewaka 2 aan 2 of 3 aan 3. Dan me denk maar eventjes. Sanasan, na want to te voetman gewoon, na wakaman, want ala lebe soma, edeso. Dus de mij wakker te voet dappen, zijn het ook Haitianen, vraagteken, dubbele punt. Naar zeggen voor Mahinderlijk Yogi, de laatste tapa ook dappen, na 5e rijweg bij de rotonde. Dat de man bezet wam chin krafana, de man bekan kies alle papieren, kort verblijf, lang verblijf, teko met ID en de vermoeden besta. Na meneer Mahinderlijk Yogi, van no de one leegloop de gaande binnen de NDP en nep them people uit. Een nationale devaluatie, ja NDP. Met bedoel dat mogelijk deze Haitianen die nu genaturaliseerd worden met spoed kan worden ingezet in Ayurvu Akisologie. Ze is Dorothy en daarom we beginnen barbecue à la de verkiezingspartij. Of verkiezingspartij of politiek partij. Politiek partij, zeg je verkiezingspartij, want ze zijn nu pas bij de verkiezingen gekomen. Oké, trouwens, je hebt ook een paar verkiezingspartijen die nu pas actief zijn geworden.
want verkiezing is Dorothy. Wel, verkiezingspartij of politiek partij, im daar want agirleki het naturaliseren van een x-aantal vreemdelingen hier in Isle of SMA Suriname kan op een bepaald effect tappen juru voor akieselogie. Lees tekening en Volvo. Tap, pa, dek. En SOA. SOA, me kon je wani. Dat na seksuele overdraagbare aandoeningen. Dat nou interessant. Maar SAO, personeel is gekafficeerd. Ze willen niks meer horen. Want im geberekend tak long time ago, de city center a timing belt en wakti a vakantiegeld nanga a TWK die moest komen te wanen. En totak TWK, dat bedoelen we niet tot water komt. Nee, want soms naar TBL tot water komt. Begrijp je? Nee, dat is nou heel interessant bakken. Dit is nou gewoon TWK met terugwerkende kracht. Oh. Maar die mensen van SAO zijn gekafficeerd. En waren eerst in vergadering met elkaar. Maar tot en met nu toe, de noma Jeremia niet zo derm ote a sentiment ik kom te wanen. Dus de akufkaffisatie, de compleet en de tak de weer wakti. Ze zijn moe. En ze worden nog moeder. Ik bedoel, meer moe nog moeder. Anyhow, de ko weer helemaal kabalibo. Dus ze willen nu gelijk met spoed dat geld gelijk zien. Zo. Je leest tekening en Volvo. Tap, pa, dek. En grietje bi, zet je in de country. We kom even naar beneden, wel agerlijk. Want grietje, midanga want tra grietje. En te toe grietje, nak des refi, den fu jen. Toe grietje, we arki, zie, luister, hoor, begrijp. Kijk en Soekoef Stanford. 2 vrouwen die een relatie hadden met elkaar. XP29 en NB gekafficeerd in Sodom. En Totak in Sodom. Dat Jusa en volg aan decologie. 5 jaar ik ba. Dan weet je dat ik het heb over headquarters. Het resort Flora. Wanneer gebeurt dat een melding komt binnen van 2 vechtende vrouwen aan de Koesawijnenstraat. Wat hieruit blijkt. Tak XP 29 jaar en NB 33 jaar een relatie met elkaar hadden. Zo. Wanyang is zo niet te zuinig. Fijne schuur, grote schuur, welke schuur, duur zo. We arkisi, luister, hoor, begrijp, kijk en Stanford. Im geberekend taki, nadat de 33-jarige NB een punt had gezet achter die relatie, wilde XP een komma zetten, want je kent het verschil tussen een punt en een komma toch. Punt, we zeggen die zin is geëindigd. Komma, dat want taki, die zin gaat door. Maar in geberekend tak XP had al regelmatig vernielingen aangebracht aan het voertuig van NB. Meneer begreep pas aan dat eigenlijk, jongen. Sa awagi do you? Zeep ze eigenlijk, want vaak hoor je mannen stellen ze teleur, nu stellen vrouwen ze teleur, maar zeep ze eigenlijk, we stop geweld tegen vrouwen, maar als het zelfs door vrouwen wordt gedaan, we arkisi, luister, hoor, kijk, begrijp en Stanford. Bakari den haikisi mooi boy, de zonen voor Herman dat, Dorothy in Atori, dat is XP in verzekering gesteld en NB van 33 jaar is heen gezonden, zo. Nu maak geen van ze meer bullebak. Je leest tekening en Volvo. Tap, pa, dek. En naar zeggen van de ogeres, ik heb het over prinses Fiona, de minister van OWSC, Onderwijs, Wetenschap en Cultuur. Daar roept zij alle ouders op om geen FIBOS bijdrage te betalen. Minister Lilian Verrier van OWC aan een openbaar waterkloostertje, Uteigikba, Onderwijs, Wetenschap en Cultuur, doet hierbij een dringende oproep in een persbericht aan alle ouders van kinderen die een FIBOS school bezoeken. En met FIBOS bedoelen we Federatie Instellingen Bijzonder Onderwijs Suriname, om geen ouderbijdrage te betalen. Terwijl de partijen sinds juli met elkaar in dialoog zijn, dan want kon dat dia vertellen we onwaarheid. Nee, dialoog dat want ze hebben gesproken met elkaar. Niet een dia die gelogen heeft, begrijp je? Dat in een gesprek aan de schrijf dat in geberekend taki er zijn een x-aantal voorwaarden gesteld. Dat uiterlijk op 1 augustus een sentiment,
achterstallige subsidie voor de periode 2019-2010 moet worden betaald. En op 2 augustus, een dag na die 1 augustus, is 1,4 miljoen SRD overgemaakt op de rekening van Fibos. Maar op 6 augustus, dat toch wat ouder teken telefoon en bel aan minister. Minister, ik moet ouderbijdrage betalen. Het kan toch niet? Zo. Je leest haar tekening en Volvo. Dus heb je berekend dat de prinses Fiona, Lilian Verrier, ben gekoefkaficeerd dat desondanks een sentiment panel, want a Monica storting 5 tap a rekening voor Fibos, desondanks den ticket a sentiment naar de ouders. Dus daarom, voor alle duidelijkheid, de minister, ik heb het over prinses Fiona, Lilian Verrier, ik doe een beleefd beroep op de ouders die kinderen op een Fibos school zitten om geen ouderbijdrage te betalen. Zo. Je leest haar tekening en Volvo. Dat padek. En ik kan game abonjo en dat na a kluif. Dus wat je met barrela de man in café de kluif momenteel zei Volvo a decologie. We ano dape wang de man loba bonjo. Jain sernasref de man tak de jima bonjo. Zo geef me die kluif zo. We arkisi. Luister, hoor, begrijp, kijk en stamfer. Gisteren was de dag van het offerfeest. We kennen het als Idul Adha. Een paar 100 behoeftigen zijn maandag getogen naar de moskee aan de Keizerstraat. Die staat vlak naast de synagoge. Het symbool van vrede hier in Suriname. Het was heel rumoerig. Ernstig. Wel hem gebreken taki ameti kabalebo. Dus dat was man barbecue gelijk. De gim dem bonjo. Zo. En wama wabare of vrouw zegt dat je Jim dem bonjo. 1 been, graden, beenderen of botten. Het maakt niet uit. Zet het in een zak. Zo. Je leest haar tekening en Volvo. Dus op een gegeven moment de mama heeft jara ordening. En in een goudsector, maar in een bonjo sector, een meti sector. Dat iedereen een bonnetje kreeg. En dat Juventus bekan kiezen zing. Want kiezen kou met die. Want is op tang na sasa en goin serna ik. Kom uit Bagdad, ik kan je het precies vertellen. Want ik gebeurt dat ik regelmatig misdrijf Miranda ben door die Hendrikstraat naar een moskee. Dan gebeurt dat ik met die niet te scheunen. Is dat ook zo? Je leest haar tekening en stamfer. Maar ik gebruik hem takkie. Lek van de man voor een organisatie ik geef aan. Dan waren er dit keer veel meer mensen. En ik gebruik hem tak. Vele varkens maken de spoeling dun. Maar ik kan niet zeggen varkens, want ik gebruik hem takkie. Moslims, beleiders van het islamgeloof willen niets te maken hebben met varkens. Dus me liever varkens even eruit. Veel mensen maken het vlees minder. Ik begrijp wat ik bedoel, dat op den duur. Bonjo kon de go to so. Je staan voor akkawanam laat. Je leest haar tekening en Volvo. Tapadek. En kan je beter werken als je vingers nat zijn? Ik weet het niet, misschien moeten we het vragen aan XP van 29 en NB van 33 als zij ook natte vingerswerk hebben gedaan. Maar ondeskundigheid en natte vingerwerk is het grootste risico van NRA. Arkisie, luister, hoor, begrijp, kijk en stamfer. Want ik gebruik een takkie, hoe bij kiezen singwa artikel, bij mevrouw Van Dijk Silos begeef aan dat eigenlijk akkoord politie Suriname na eigenlijk den wetpakkie schoto den douanier na bijna even Lucas look over de schoto op een volume. Inspect wat heb je volume atoro taki. Ja atoro tak no de man dat douane zuiver us door wat heb je volume zuiver. Hoe gaat het met jullie? Mooi maar we arki anom mitaki kunnen Lucas radio. Mevrouw Van Dijk Silos heeft dat gezegd. Jullie zijn corrupt. Nee, anomie. Wat? Jere dat jure, anomie. Maar we arkisi. Luister, hoor, kijk, begrijp en stamfer. Ik gebruik hem taki in Atorifu NRA. National Risk Assessment. Dat eigenlijk I Love SME Suriname na een beetje Latinos. Want ik gebruik hem tak 3 jaar na een examen we meki. Maar we zijn laat begonnen met de stof die we moeten kennen. En ons huiswerk te maken. Dus dat tacklebox kan ik het I Love SME Suriname. Maar ondeskundigheid en natte vingerswerk is het grootste risico. Want vaak is er na ulobasan asane mek anga ai. Of wat je bedoelt, of hij zit aan een meubel. Maar arki suma kan een reactie disi. Suma. Lees daar nieuws. Wacht, ik wil suma schrijven. No tak niks, shere. No tak niks. Want een full deskundigheid. Suma schrijven, dat komt van DRR.
die RSR, Hellings, zo voorzichtig. Voorzitter van de politiebond, zo. Dus eigenlijk de scoot no loba titel. Eigenlijk de scoot no tevreden naar het feit dat de ex-minister van Justitie en Politie, Tante Bessie, ik heb het over Jennifer van Dijk Silos, geeft aan dat if corruptie no bende, dat I-boy so mesko to boskeer. If corruptie no bende, dat I-boy de douane bos anomie. Jullie sa tekening en Volvo. Tapadek. En atori takja in tapadek. Want om me mannen bij ator ete sa gebeur nou een zaak dat pe na la tour. Pe John K. 39 jaar go mishandel een ex-vrouw. Omdat ama nieuw schatje go in een winkri. Pe ama ex-vrouw. Ik zeg bewust winkri omdat ik de zaak niet bij naam wil noemen. Het staat ook niet zo. Dus lik decoloog dat onbeschermde zaakschrift toe. Uit onderzoek is gebleken dat hem geberekend dat de vriendin van John K. naar de werkplek van John zijn ex ging en hem geberekend dat koefkavisatie kon ontstaan, want die ex-vrouw van John werkt bij een dienstverlenend bedrijf en er ontstond op een gegeven moment een woordenwisseling tussen de twee vrouwen. John's vriendin bracht hem op de hoogte, dus je vrouw, je nieuw vrouw, of bel je taka vasthangen je oude vrouw, dat jullie kwa nieuw buriki voor een manengere, en go dape voor go mishandel je oude vrouw. Migado ma, sei na kondre eigenlijk jong. Zo dusdanig, tak wan grasi bos in een vrouw visie. Kotirangs asa face da, tak gewoon ibeka shigote na machine. Dwars door a grill ibe shaher radiator. Begrijp wat ik bedoel? Dus die vrouw heeft snijwonden in haar gezicht, waardoor je helemaal in haar mond komt. Jongens, sama seip sa en ano inwa agusta wetang. Dus dat de hai kisi mooi boy, de man take John K. 39 jaar en nako kolo. Je leest haar tekening en Volvo. Weet je. Ben de adecoloog. Afgestudeerd van decologisch faculteit. Gespecialiseerd in die decologische wetenschappen. Master in decologie. EGG. Gecertificeerd. Dat wil zeggen, eenvoudig gezellig gezegd, in je eigen programma. Tapadek.